2600 leden van de Bond voor Belangenbehartiging van Gepensioneerden uit Overheidsdienst BBGO waren vrijdagochtend opgeroepen voor een algemene ledenvergadering ALV in het KOB-gebouw aan de Burenstraat. Met 600 tot 700 aanwezigen was de opkomst goed te noemen. De Waakhond reportageploeg vroeg aan BBGO-voorzitter Renate Wouten wat het doel van deze ALV was. De bedoeling van deze vergadering was om dus verslag uit te brengen over de stand van zaken met betrekking tot die koopkrachtversterking van 375. Omdat dat was toegezegd door de minister van Financiën en hij het ons 1 augustus zou meedelen wanneer de mensen daarvoor in aanmerking zouden kunnen komen. Dus wanneer de eerste uitbetaling zou plaatsvinden en ook die TWK, want het is iets dat loopt vanaf april tot en met december dit jaar, begrijpt u niet? Nou, vanmorgen werd ik gebeld door de waarnemend president en hij vroeg me dus als ik Starnews had gelezen. En dat had ik nog niet gelezen, omdat ik Starnews echt pas 's avonds lees. En hij gaf dus aan wat er allemaal in stond. En dat heb ik dus vandaag doorgegeven aan de leden. En ik heb dus gevraagd aan de leden van hoe staan ze dus daarover. Want een algemene ledenvergadering is het hoogste orgaan van de organisatie. En wij als bestuur kunnen niet doen wat wij eigenlijk denken dat goed is. We moeten dat voorleggen aan die ALV. Maar dat was ook de afspraak dat gemaakt was in de maand juni. En ze hebben dus duidelijk aangegeven dat zij als het ware eisen dat alles zwart op wit moet komen te staan. Want nu staat het in Starnews, het is via de media bekendgemaakt. En dat het niet zo kan zijn dat de minister en de president gaan communiceren met BBGO via de media. Omdat wij al die tijd hebben gecommuniceerd via schrijven, via brieven. Dus wij verwachten ook van de instanties, van de ministers, van de president, dat er ook een schrijven naar ons toe wordt gestuurd. En er is gevraagd vandaag ook in de vergadering dat wij dus wel om 12:30 daar moeten zijn bij de president. Om de president dus duidelijk aan te geven dat wij vandaag niet gaan praten over de moties, over gezondheidszorg en over slechte economische financiële situatie. Maar wat we gaan doen is van de waarnemend president vragen of eisen dat alles wat gezegd is door de minister van Financiën en in Starnews staat, dat dat schriftelijk aan ons wordt meegedeeld, wordt doorgegeven. En dan kunnen we nagaan van zijn we het daarmee eens of niet. Want in dat artikel bijvoorbeeld staat niet aangegeven exact binnen hoeveel tijd die TWK van 375 en 500 zal worden uitbetaald. En zoals het daar staat, hebben de leden het gevoel, laat ik zeggen, het wekt twijfels bij ze op. Want er wordt aangegeven, er wordt zoveel geld uitgegeven eind van de maand. Er gaat zoveel worden uitgegeven aan de gepensioneerde ambtenaren als het gaat om die 500. En dus ze zijn een beetje gaan twijfelen van, betekent het dat wanneer op een bepaald ogenblik er geen geld is, dan krijgen wij dat ook niet. En als het staat in de media, dan hebben wij als organisatie eigenlijk geen poot om op te staan. Want het is in de media, het is ons niet persoonlijk, schriftelijk meegedeeld. En natuurlijk het ergste van de zaak is dat wij als bestuur het niet kunnen maken dat wij gaan communiceren via de media. Dat kan niet. We zijn een respectabele organisatie en we willen dus op een correcte manier behandeld worden door die overheid. Er is ook aandacht gevraagd om aan te tonen dat dit echt een serieuze issue is. Er is ook gekozen om even de straat op te gaan. Legt u uit. Waarom? Ja,
De leden zijn de mening toegedaan dat ze hun stem niet alleen moeten laten horen, maar dat ze dan ook moeten lopen. Ze lopen niet op straat, want er is geen vergunning daarvoor gevraagd. Maar natuurlijk het trottoir, misschien kan je zeggen, behoort ook. Maar ze gaan dus op het trottoir lopen om dus aan te geven dat ze dus de organisatie steunen, maar dat ze ook natuurlijk dus opkomen voor hun belang. Maar dat ze dus fysiek aanwezig zijn, dat de regering kan zien, zelf kan ervaren en zien hoeveel mensen eigenlijk hierachter staan. En belangrijk is hoe ontevreden de mensen eigenlijk zijn. Toch? Daar gaat het om, want als de mensen niet ontevreden waren, dan zouden ze niet gaan lopen. Maar ze zijn ontevreden omdat ze dus niet op de juiste wijze bejegend worden. Ze vinden dat een heel kwalijke zaak en wij als bestuur ook, dat we dus uit de media moeten vernemen wat de minister heeft besloten. Zo gaan we dus niet om met seniorenburgers. Hoe reageerden de aanwezige gepensioneerden op de kwestie rondom het waardevastmaken van hun pensioenen? Wat ik wil zeggen is dat er een stukje disrespect van de regering uitgaat naar BBGO. En als minister Hoefdraad dat doet, dan is het erg genoeg. Maar de waarnemend president verwijst u naar de pers. Is onacceptabel. We moeten ernstig protesteren. Amesieve D, dat wordt iets aan mina wang, want mina vakbondman. Temme onderhandel, temme bereik overeenkomst, mego tek mi mesieve na VP. Pa mesieve de, naartoe. Adine taki, Pengel Hoefdraad. Pengel is geen gesprekpartner van ambtenaren. Hoefdraad is ook geen gesprekpartner. Amana minister Financiën, am lukken sana Financiën. Dat want taki a president no sabe uroko. If you no store power, dan no one man ne arkiu. En eenmaal jaso, dan was so power. En te una bundel mekaar, dat una man do not more toe. 23.000 gepensioneerden, 23.500. In principe, alle 23.500 moest de lid voor BBGO. Dan pas ook een mekwam voor de regering. Jaude. Van belang is dat wij gepensioneerden in staat moeten zijn om ons hoofd boven water te houden. Dat is het ding. We hebben geen behoefte aan elk jaar, elke maand koopkrachtversterking, waardevast, dit, dat. En omdat er geen beleid gevoerd wordt, en niet alleen nu, altijd. Margot, mevrouw Bin, we hebben voor de regering DC, op volgende regeringen, het devies van de call is, de regering moet regeren en niet regelen. Dus wanneer we vandaag hier zijn, dan moeten we eigenlijk ook deze regering dankbaar zijn dat ze al die oudjes, al die opa's hier naartoe gedreven heeft. Zodat iedereen kan zien dat dat strijdbare burgers zijn. Jaja mannen, jaja uba. En als het moet, de VP of de president heeft u uitgenodigd om Starnieuws te lezen. Ga in op die uitnodiging. Lees Starnieuws. Maar bel hem ook zo dadelijk om naar de televisie en naar de krant te kijken. Dat hij ziet hoe al die harde noeste werkers huis en hart verlaten hebben om de barricade op te gaan.